Je bent meer met je caddy dan met je vriendin of vrouw. Ze zijn dus een twee-eenheid op de baan. Golfer en caddy. Waarbij de rol van de caddy groter is dan dat de meeste mensen denken. Hij draagt niet alleen de tas. Ja, je moet het echt samen doen. Je bepaalt voor een heel groot gedeelte de strategie, maar ook mentale ondersteuning als het minder goed gaat. Eigenlijk zijn we altijd heel open en eerlijk geweest en gekeken waar zou het misschien beter kunnen. Lars en Martijn zijn inmiddels hun eigen weg ingeslagen. Martijn is ondertussen caddy van wereldtopper Johannes Veerman. En Lars wil ook graag richting dat niveau, maar dan natuurlijk als golfer. Het niveau net onder de DP World Tour. En hetzelfde net als in voetbal kun je ieder jaar doorpromoveren. Ik heb het met Johannes ook altijd besproken. Ik wil graag een keer de wit overal aan. En dat is eigenlijk tijdens het grootste toernooi op de wereld, de Masters, lopen alle caddies in een witte overal. Ja, dat is eigenlijk het ultieme doel van sowieso iedere golfer om daar een keer te spelen. En voor mij dus als caddy om daar een keer te mogen werken en coachen. Ja.